Geef me eens een handreading. Moet je eerst even de HSU doen. Mocht hij zo. Ja, dan kunnen we de lijntjes goed bekijken. Ja. Als hij zuus, hè, ga die hand er een schoot nemen. Hè. De vastelavondsvier, die is goed ontwikkeld, zijn ik bij u. Ik denk dat je al aardig gaat jaren vastelavond viert, is het niet? Klopt, hè? Ja, dat dacht ik al. Oh, wel een beetje hartstochtelijk, hè? Die is goed ontwikkeld, hè? Ja, bekijk het. Ja, ik zie het al. Schele zeik, hè? Ja, ja. Ja, en eigenlijk, als het allemaal samenvat, is het ook gewoon schele zeik. Kijk, hè. En daar doen we het ook voor. Dat doen we het voor. Maar die is wel goed in handreading, hè? We hebben nog mee. Ik heb ook nog een pendel, we hebben tarotkaarten. Ik kan alles voorspellen. Ik ken alle kanten. Maar je maakt er nu eerder vastenavond vierder gebruik van u? Nee, veel vullen dat zelf goed om, wie voor wel en niet moeten rieden. Of wie misschien gewoon een steuntje in de rug nodig heeft.